Goed om even mee te beginnen. Er was een wens en die gaat niet helemaal door, zoals de bedoeling was. Maar we hebben wel een studio Monique en Lia. En zij gaan ons alles vertellen over waarom dat die wens eigenlijk is aangevraagd. Want er is eigenlijk best wel wat ernstigs aan de hand. Laten we het zo zeggen, Monique. Oh, wacht, ik zal even jullie microfoon overzetten. Dat is misschien wel handig voor de luisteraars. Ja, nou dat klopt inderdaad. Astrid is een vriendin van ons. En ze heeft een jaar geleden ongeveer te horen gekregen dat ze ernstig ziek is. Mm-hmm. Dat ze een bepaalde vorm van kanker heeft die niet echt veel voorkomt. Mm-hmm. Welke vorm heeft ze, als ik vragen mag? Ze heeft anuskanker. Een vrij agressieve vorm. Okay. Ja. En ze is gaan zoeken naar wegen om daar beter van te worden. Mm-hmm. En ze is in Nederland bij verschillende artsen geweest. Ze zoekt vooral ook op de alternatieve manier, maar regulier kan ook. En ze heeft van alles geprobeerd. En in dat eerste jaar is ze eigenlijk vooral achteruit gegaan. En het werd er niet beter op. En uiteindelijk is per toeval, wat toeval mag zijn, kwam haar man iets tegen op internet in Duitsland, bij een Duitse arts. En daar hebben ze contact mee opgenomen. En sinds die tijd is ze daar naartoe aan het gaan. 2 keer in de week. 1 keer door de week, 1 keer in het weekend op zondag. En daar hebben ze ook de route uitgestippeld. Dat ze dan ook nog 1 keer in de maand naar Frankfurt gaat. Naar een academisch ziekenhuis, als ik het goed heb. Universiteitskliniek. Om daar de behandeling te combineren met de behandeling die ze dan in Gronau in Duitsland krijgt. En die helpt. Daar heeft ze goede resultaten bij. De tumor is een slinken, al 2 keer op een rij. Kijk. En volgende week mag ze weer naar Frankfurt toe. En dan krijgt ze ook weer te horen hoe het er dan voor staat. Dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, een hele intensieve behandeling voor iemand die best wel ziek is. Het lijkt me best wel zwaar om dit te doen op deze manier. Ja. Zeker als je zo ver moet gaan. Frankfurt is niet helemaal naast de deur. Ze was ook echt ziek aan het worden. Je zag er ook echt achteruit gaan. Het was nog maar een schim van de artritis die er doorheen was. Tot ze deze behandeling op het spoor kwam. En alternatieve behandelingen worden natuurlijk niet betaald door de zorgverzekeringen. En ze had al heel wat behandelingen achter de rug die niet hielpen. Toen vonden ze dus deze behandeling, zoals Monique net zei. Een veelbelovende behandeling, een combinatie van alternatief regulier, waarvan sommige zorgverzekeringen in Duitsland die wel vergoeden, maar de Nederlandse niet. En het kost enorm veel geld. En geld dat Astrid en haar man Joop niet meer hadden na dat eerste halve jaar, 3/4 jaar van zelf zoeken naar behandelingen en die betalen. En omdat ik net in die tijd mijn allerbeste vriendin, huisgenoot, levensmaatje was verloren, ook aan kanker, aan borstkanker, had ik zoiets van, nee, niet Astrid ook nog. Nee, dat begrijp ik. En, allebei niet uiteraard. Maar... Allebei niet, maar voor Gerda, mijn vriendin van toen, kwam deze behandeling te laat. Ja. We wisten het niet. En Astrid heeft deze behandeling met beide handen aangegrepen, maar er was geen geld. En toen heb ik besloten om een crowdfundingsactie te starten. En daar wil ik eigenlijk vandaag met name aandacht voor vragen. Die actie is begonnen een half jaar geleden. Die liep ontzettend goed. Zeker, ja. We hadden €45.000 nodig. Ja. En we zitten nu op de helft. Dus we hebben al bijna 23.000 bij elkaar. Ja. Maar ons netwerk is een beetje uitgeput. Dat begrijp ik. En toen waren we eigenlijk aan het bedenken, wat kunnen we doen om deze actie weer een impuls te geven? Want het is de enige kans die Astrid heeft en ze doet het enorm goed. De professor van die universiteitskliniek in Duitsland, in Frankfurt, is ontzettend positief. Boven verwachting hoe ze reageert. Ook de arts in Gronau is vol lof eigenlijk hoe het gaat. Dus ze moet eigenlijk doorgaan. Ja. Maar als ze volgende week geweest is in Frankfurt, dan is het geld op. Ja. Het geld wat we tot nu toe bij elkaar hebben verzameld. Dus bij deze wilden wij als wens aan jullie, prachtige initiatief, maak het woord,
vragen om deze actie in het volle licht te zetten en de mensen te vragen om, al is het maar een kleine donatie, maar in ieder geval om te doneren voor deze prachtige vrouw die Astrid is. Want dat is ze echt. Ja. Op en top, altijd zorgend voor anderen. Ze is ook therapeute, altijd bezig voor de mens die het moeilijk heeft. Gevend wat ze heeft. En nu heeft ze zelf hulp nodig. Kijk, en daar willen we heel graag natuurlijk mee helpen. Er is een actie op touw gezet op steunactie.nl. En hoe kunnen we het precies vinden, Monique? Naar de site gaan van www.steunactie.nl en daar ingeven help Astrid. Nee. Help Astrid genezen. Help Astrid genezen, moet even denken. Ja. Precies, en kom je op een hele mooie website aan. We zullen dadelijk eventjes onder een beeld in onze ticker neerzetten wat precies de link is naar de website, zodat je ook meteen op de juiste pagina terechtkomt om te doneren. De helft van het budget is binnen inderdaad, maar de helft nog te gaan. Wat gebeurt er dus als, stel er komt nu geen geld meer binnen, dan is er gewoon niks meer mogelijk? Dan gaan wij ons beraden op verdere acties. Ja. En moeten we kijken. Het is echt nu, zijn jullie onze hoop, dat ze in ieder geval voorlopig weer verder kan met deze behandeling. Dan gaan we weer creatief verder denken wat er nog meer mogelijk is. Ja, precies. Astrid houdt van kunst. En we hadden zoiets van misschien iets van een kunstfair of zoiets, dat daar wat verkocht kan worden. Ja. Dus we gaan zeker wel door. Ja. Maar het is natuurlijk ook zo dat we die 23.000 die we nu hebben, dat die bijna op is. Ja, precies. Ja. En op welke termijn is het geld weer nodig daarvoor? Want ik kan me voorstellen dat ze heel snel weer terug moet natuurlijk eigenlijk. Ik denk dat ze in het nieuwe jaar, er wordt even een pauze ingelast in Frankfurt, omdat het zo enorm goed gaat. Willen ze even kijken hoe gaat het dan? Ja. Gronau gaat gewoon door. Ja. Dus eigenlijk vanaf januari zou er weer wat moeten binnenkomen. Dat is dus heel snel. Dus dat is daarom des te belangrijker inderdaad om te doneren. Steunactie.nl. Als je daar vervolgens zoekt op Help Astrid Genezen, dan kom je inderdaad op de pagina uit die je moet hebben. En daar kun je meteen doneren. Er staat ook eens een keer in het kort wat jullie eigenlijk zojuist verteld hebben op de website. Er staat inderdaad het verhaaltje van Astrid bij... En een hele mooie foto van Astrid zie ik hier. En een update over na een paar maanden hoe het ging. En ik zal het regelmatig blijven updaten. Dan kunnen mensen ook volgen hoe het gaat. Ja. Nee, nogmaals, steunactie.nl dus. Help Astrid Genezen. We gaan het meteen eventjes onder in beeld brengen. En dan is het natuurlijk de grote hoop dat er eigenlijk zo snel mogelijk de andere helft van het bedrag binnenkomt. Want dat is natuurlijk het grote doel. En eigenlijk elke euro die telt hierin, denk ik. Al heb je een euro over, doneer die gewoon meteen op de website. En hoe sneller, hoe meer mensen dat doen, hoe minder dat je eigenlijk hoeft te doneren. Dus als je iedereen een euro geeft, zijn we heel snel klaar. Als iedereen, eigenlijk kan ik het heel makkelijk samenvatten. Als iedereen in de gemeente Pijlmaas een euro geeft, dan zijn we er. Ja, dat zou geweldig zijn. Ja, precies. En een beetje meer mag ook. Ja, zeker. Een beetje meer mag zeker ook. Maar ik vond wel eventjes mooi 45.000. Dat is ook precies bijna het inwoneraantal van de gemeente Pijlmaas. Dus dat moet helemaal goed komen. Willen jullie nog wat toevoegen hieraan? Kunnen wij nog iets anders doen misschien voor Astrid of misschien voor de actie? Wat ik heel mooi vond van jullie, was dat jullie zelf voorstelden om niet alleen deze actie in het licht te zetten, maar dat je ook zelf een wens wou vervullen voor Astrid. Ja. Nou. En die was dan ook gepland voor vandaag. Ja. Helaas kreeg Astrid deze week griep. Ja. En ze is alweer aan het opknappen, maar nog niet goed genoeg om die wens te realiseren. Dus daarmee wachten we nog even. Ja. Precies. Die zetten we gewoon eventjes op pauze. Die gaat niet uit de boeken, maar die komt gewoon zodra het wel mogelijk is, gaan we die alsnog doen. Dus dat moet helemaal goed komen. Dat is fijn. Ja. Hartstikke fijn. En ik begreep dat jullie daar eigenlijk nog wel een muziekplaatje bij hadden. Bij deze actie. Ja. Oh ja. Die had je toen. Die wist jij. Oh, dat weet ik me even niet meer. Och ja. Ik weet het wel. Jij weet het wel. Dat was een hele mooie. Die was echt heel mooi. When you believe. Miracles when you believe in miracles. Ja, precies. Want dat is wat Astrid ook gedaan heeft vanaf het begin. Ja. En ik had er ook een goed gevoel bij. Als je in wonderen gelooft, dan kan er heel veel gebeuren. Ja. En in dit geval
als ze het genezen. Ja.